Na deze video weet jij waarom 14 juli de belangrijkste nationale feestdag in Frankrijk is. En belangrijker, waarom we hieraan onze vrijheid, gelijkheid, grondwet en democratie te danken hebben. Het is 14 juli, 14 juillet, de nationale feestdag van Frankrijk. In Parijs begint de dag met een indrukwekkende optocht van het Franse leger op de Champs-Élysées, richting de Arc de Triomphe. Dit is de oudste militaire parade die nog elk jaar in Europa wordt gehouden. De hele dag door zijn er overal in Frankrijk grote muziek-, eet- en sportfeesten. Picknicken en naar een bal musette gaan, dat is erg populair. De dag eindigt overal met groots vuurwerk, vooral bij de Eiffeltoren. Op elk moment en overal klinkt het Franse volkslied, de Marseillaise. De herkomst van dit lied is ook de reden waarom een feest wordt gevierd. 2 eeuwen geleden zongen opstandelingen uit Marseille dit lied bij hun intocht in Parijs tijdens de Franse Revolutie. Revolutie, gele hesjes, pensioenstakingen, banlieuerellen. In opstand komen lijkt onderdeel te zijn van het Franse DNA. Maar die revolutie van 2 eeuwen geleden heeft wel de wereld voorgoed veranderd. De revolutie was de geboorte van onze moderne democratie, van de nazistaat, van de grondwet, met daarin de universele mensenrechten. De Franse revolutionairen experimenteerden met radicaal nieuwe ideeën over vrijheid en gelijkheid. Weg met de geschiedenis, de toekomst is aan ons, riepen deze opstandelingen. Maar in deze video is de geschiedenis wel aan ons. Ik leg je uit waarom de Franse revolutie zo belangrijk is geweest. In deze serie ken jij de verschillen en overeenkomsten tussen de Franse revolutie en de tegenwoordige tijd. En wat we hiervan kunnen leren. Tijd dus voor een nieuwe echo uit het verleden. Tijd voor het Oud Nieuws Journaal. Want daarna begrijpt ook jij de wereld weer net iets beter. Bonjour, dit is het Oud Nieuws Journaal van dinsdag 14 juli 1789. Zojuist om 1:30 's middags hebben 20.000 boze burgers in Parijs de Bastille bestormd. In de kelder van deze staatsgevangenis hebben ze wapens geplunderd. De boze burgers lynchten gevangenisdirecteur Bernard-René Delaunay en zijn hoofd werd door heel Parijs vervoerd op een stok als een trofee. Excuses, dit zijn niet de juiste beelden. Laten we overschakelen naar Parijs, waar luitenant Napoleone di Bonaparte Buongiorno ons te woord staat om dit nieuws te duiden. Buongiorno. Goedemiddag, luitenant Bonaparte. Heeft u de rellen al onder controle? Perdono? Heeft u niet door dat onze wereld sinds vanmiddag 13:30 voorgoed veranderd is? Ik heb me dan ook aangesloten bij deze dappere revolutionaire burgers. Maar wat is er precies revolutionair aan het plunderen van een oude gevangenis die nog maar nauwelijks wordt gebruikt? Er zaten maar 7 gevangenen vast. Mamma mia, meneer de journalist. Weet u wel dat deze bestorming symbool staat voor het verzetten van het zwaar onderdrukte Franse volken? Ik geef daarom mijn microfoon door aan een sans-culotte, een arme inwoner uit Parijs, die u dit beter kan uitleggen. Wat een rare uitzending is dit aan het worden, meneer Napoleon. Ja, hallo, ik ben Gérard Baguette. Laat mij u kijkers uitleggen waarom voor ons de maat vol is. Ik heb honger. Door regen en hagel is de oogst al enkele jaren mislukt. Afgelopen zomer kostte een baguette maar liefst 14 sous.
Dat is bijna mijn hele dagloon. De inflatie in Nederland verbreekt record na record. Wat merkt u ervan? Een hele hoop. Dat voel je al wel lekker in je portemonnee. Sorry, monsieur Baguette, praat u vooral door. Onze redactie slaapt nog, volgens mij. 20% gestegen zijn. Nou, ik en duizenden anderen, we hebben al onze bezittingen moeten verkopen. Niet eens om brood te kunnen kopen. Non, om de hoge belastingen van die koning Cochon te kunnen betalen. En weet u wat zijn vrouw, Marie-Antoinette, cette pute, deze mevrouw staatsschuld, als oplossing voorstelde? Waarom eten jullie dan geen cake? Deze heks is niet eens Frans. Ze is een dochter van de Oostenrijkse keizer. Ze trouwde alleen maar met koning Lodewijk XVI vanwege de vrede met Oostenrijk. Ze is niet loyaal. Want terwijl wij van de honger sterven, leven zij een luxe leven en heeft ze gokschulden. Maar de schuld ligt ook bij Lodewijks opa, alias de zonnekoning. Die dacht dat hij God was. Zijn opa Lodewijk XIV heeft de Franse schatkist geplunderd. En hij heeft ons land bankroet gemaakt met zijn twee hobby's. Oorlog voeren en leven als God in Frankrijk. Hij dacht trouwens echt dat hij God op aarde was. Omdat bijvoorbeeld de kerk het terecht vond dat hij alle macht had. De staat, dat ben ik, riep hij altijd. En dat klopte. Want niemand kon of mocht hem tegenspreken. Lodewijk XIV verzon rituelen voor de Fransen, zodat zij hem konden aanbidden. Want hij kon zelfs zieken genezen. Tenminste, dat beweerde hij. Wij arme Fransen, wij betalen dus de schulden af van Lodewijk XIV tot XVI met hoge belastingen. Voor ons alsjeblieft geen Lodewijk XVII meer. Niet meer Lodewijk first, maar Frankrijk first. Excuses, dit zijn weer de onjuiste beelden. Meneer Cake, beste meneer Cake. Oh, sorry meneer Baguette. Ik snap nog steeds niet waarom u spreekt over revolutie. Omdat het hele systeem moet veranderen. Allereerst het systeem van de feodaliteit. Wat is dat? Feodaliteit betekent dat de samenleving uit 3 groepen mensen bestaat. Geestelijke, adel en gewone mensen zoals boeren en burgers. Oftewel de derde klasse. Ik dus. De eerste 2 klassen hoeven geen belasting aan de koning te betalen. Maar de derde klasse moet dat wel. En dat is oneerlijk. Want we betalen ook al belasting aan onze leenheer. Dat is de eigenaar van het land dat wij mogen gebruiken. Wij worden leenmannen genoemd en we hebben nog meer verplichtingen aan de leenheer. Zoals hem trouw beloven, militaire steun geven en het bewerken van zijn land. Maar dat is toch altijd al zo geweest? Waarom denkt u dat dit nu opeens zal veranderen? Ik zal u 2 belangrijke redenen geven. Ten eerste is onze samenleving aan het veranderen. Die verdeling in 3 groepen die ik zo net noemde, is niet meer zo nauwkeurig als vroeger. Sommige geestelijken, zoals dorpspriesters of sommige edelen, zijn net zo arm als mij geworden. En zij steunen dan ook ons verzet. Daarnaast maakte zonnekoning Lodewijk XIV een grote fout door de adel minder belangrijk te maken en door hen ook belasting te vragen. Want die grote Franse staatsschuld kan niet meer alleen door de derde klasse worden betaald. Aan de andere kant ontstond in de afgelopen jaren een nieuwe groep mensen binnen de derde klasse, de bourgeoisie. En dit zijn rijke, trotse burgers. Zij vinden het belastinggedoe maar niks. Deze rijke burgers willen zelf ook wat te zeggen hebben over al dat geld dat ze moeten afstaan. Ondertussen twijfelen ook families zoals de mijne aan de vele verplichtingen die ze van ons vragen. We wonen en werken al generaties lang op het land van onze leenheer. Dus in de praktijk zijn wij de echte eigenaren van het land. Gelukkig zijn de derde klasse en ook sommige geestelijken en edelen nu eindelijk wakker geworden. En dat is dankzij de nieuwe tijdsgeest van deze 18e eeuw, de verlichting. De verlichting? De verlichting, dat is een nieuwe manier van denken. Filosofen uit onze eeuw begonnen politiek, godsdienst, cultuur, onderwijs en wetenschap op een totaal andere manier te bekijken. Deze filosofen wilden dat we logisch gingen nadenken.
En dat we gingen vertrouwen op feiten, niet op bijgeloof of godsdienst. De verlichting zorgde voor meer wetenschap, meer intellectuele discussies en verzet tegen machtsmisbruik door de kerk of door de koning. De verlichting wil ook dat iedereen bepaalde basisrechten krijgt. Wist u trouwens dat deze ideeën zelfs in Amerika zijn doorgedrongen? Daar begon hun revolutie op 4 juli 1776, hun onafhankelijkheidsdag. De Engelse koloniën verklaarden zichzelf dan namelijk onafhankelijk van Engeland en pasten de ideeën van de verlichting toe in hun eigen grondwet van 1787. En ze kregen daarbij hulp van Frankrijk. Niet alleen intellectuele hulp door verlichte schrijvers als Voltaire en Rousseau, maar ook militaire hulp van onze niet verlichte koning. Hij doneerde veel wapens en Franse troepen aan de dappere Amerikanen die voor hun vrijheid vochten tegen de Engelse bezetters van hun land. In totaal gaf Lodewijk hieraan 1,5 miljard livres uit. Niet toevallig is Engeland Frankrijks aartsvijand en is het onze grootste concurrent in de wereldpolitiek. Helaas heeft deze militaire steun aan de Amerikanen ook bijgedragen aan het faillissement van Frankrijk. The United States is set to announce $3 billion in additional aid for Ukraine tomorrow, when the country will mark its Independence Day. Merde, dit zijn weer de verkeerde beelden. Redactie, ik wil nu terug naar Monsieur Baguette. Ik heb nog een belangrijke vraag voor hem. Oei, u zei net ook dat de adel en sommige geestelijken protesteerden, aangezien zij machtiger zijn. Waarom heeft dat dan geen effect gehad? Dat wilde ik u net vertellen. Onder druk van de edelen, de tweede klasse, en gesteund door de rijke bourgeoisie uit de derde klasse, riep koning Lodewijk afgelopen 17 juni voor het eerst sinds 1614 de Staten-Generaal weer bij elkaar. Dat is een oud feodaal parlement, waarin alle 3 de klassen zijn vertegenwoordigd. Alleen heeft mijn groep, de derde klasse, daar in de praktijk geen macht en niks te zeggen. Tijdens de nationale vergadering van vorige maand eisten de mensen van de derde klasse, die 2 keer meer vertegenwoordigers hebben dan de 2 andere klassen, dat er gestemd zou worden op basis van het aantal mensen, want dat is veel eerlijker. Maar koning Lodewijk XVI wilde daar niks van weten. En toen riepen de boze afgevaardigden uit de derde klasse zichzelf uit tot de Nationale Assemblée, een nieuw parlement dat het echte volk vertegenwoordigt. Maar de koning sloot vervolgens de opstandige derde klasse uit van de vergadering. En dit maakte de derde klasse woedend. Op 20 juni marcheerden velen van hen naar een nabijgelegen kaatsbaan, die populair is bij de rijke adel. En daar zweerden ze elkaar dat ze niet uit elkaar zouden gaan, totdat er een nieuwe grondwet zou komen. En ongeveer 200 edelen en geestelijken uit de eerste klasse steunden toen de derde klasse. Door het eens te zijn met hun eisen, zoals meer vrijheid van meningsuiting en het betalen van belastingen op basis van wat je kan missen. Het nieuwe parlement, de Assemblée, was ontzettend populair onder de bevolking. Maar toch probeerde Lodewijk om het gebouw van de Assemblée te sluiten, zonder succes. Op 27 juli moest de koning uiteindelijk erkennen dat dit parlement de macht had en hij vroeg schoorvoetend aan de andere 2 klassen om zich aan te sluiten bij de Nationale Assemblée. Eind goed, al goed, toch? Nee. Afgelopen dagen ging in Parijs het gerucht rond dat de soldaten van de koning de stad gingen aanvallen. Inderdaad had Lodewijk XVI een klein leger buiten Parijs gestationeerd om elke vorm van opstand te kunnen neerslaan. Maar hij had er geen rekening mee gehouden dat heel Parijs in opstand zou komen. Vandaag was dan de bestorming van de Bastille. De Franse Revolutie is aangebroken. En de rest, dat is geschiedenis. Of toch niet. Hoe graag de Fransen er ook willen geloven, de bestorming van de Bastille, de gebeurtenis die op 14 juli gevierd wordt,
was weinig revolutionair. De gevangenis had geen militaire betekenis. Er is zelfs niks tastbaars van overgebleven. De erfenis van de Franse Revolutie is dus niet terug te vinden in stenen, maar wel in de idealen van vrijheid, gelijkheid en rechtvaardigheid. Want die waren wel revolutionair. En die zijn nog steeds een inspiratie voor moderne democratieën. Kijk maar naar onze grondwet. De bestorming van de Bastille heeft vooral een symbolische betekenis. Het is de start van een Franse revolutie die 10 jaar zal duren. En het beste en het slechtste in de mens naar boven zal halen. Uiteindelijk gooit deze revolutie de wereld voorgoed op zijn kop. De bijzonder hectische 10 jaren die gek genoeg heel veel raakvlakken hebben met onze tijd, dat vertel ik je in deel 2. In deel 2 leg ik jou uit hoe de Franse Revolutie verder verliep en hoe woke Frankrijk toen was. Vind jij onderwerpen als deze interessant? Abonneer je dan nu op mijn kanaal.